Welkom bij Uitjouwerij Louise. Even wat opruimen. Ik zal je in dit filmpje vertellen wat ik doe als uitjouwer en hoe ik het boek IJsbaan in de Maaitijd maken heb. Voordat ik dat doe, zal ik je eerst vertellen wat ik doe als uitjouwer. Wat heeft een goede uitjouwer nodig? 1. Een laptop. Zonder een laptop ken ik echt helemaal niet. 2. Een telefoon. Daar bel ik heel wat mee aan. 3. Hier schuim je achter mij. Roem mij. Een opslagplak van boeken. Hier zijn al mijn pallets. Of nou een deel ervan. En de halfwaarde van mijn boeken. Wat heb ik nog meer nodig? Een zo'n verstaan. Een netwerk. Een netwerk in de subsidieverhaal, in de culturele verhaal, in de literaire verhaal. Een goede vormjouwer. Dat is misschien wel het meest belangrijke. Gevoel van mensen. Ik werk hier met hele noffelijke mensen. Maar er ben ik best wel eens wat eigenwijze mensen bij. En daar moet ik goed mee omgaan kennen. Gevoel heeft van papier. Wat voor papier past het beste bij wat voor boek. Er zijn een heel soort papier. En ja, het is aan mij om daar het beste van te kiezen. Dat geldt ook voor het beenwerk. En voor de hele productie van een boek. Een uitjouwer met creatief wezen. Altijd denken in kansen. Ik neem dat out of the box denken. Dus krijgt wat orenpaden bewandelen, dat is standaard. En misschien wel het meest belangrijke. Een pompkarre. Want zonder pompkarre kan ik de pallets bij boeken net naar binnen te rijden. Mooi. Mooi is een belangrijk woord van mijn uitjouwerij. Op mijn website van Uitgeverij Louise staat Uitgeverij Louise wil mooie boeken maken. En dat is net zomaar een kreet. Dat vind ik echt heel belangrijk. Ik wil mooie boeken maken qua inhoud. Het moet kloppen al hier. De beelden, het ritme van een boek. De vormjouwing. Het moet ik gewoon heel mooi uitzien van binnenuit. Vind ik heel wichtig. Maar net alleen de binnenkant, ook de omslag van het boek is belangrijk. En dit is een linnen omslag. Prachtig mooi. Je zit een preging, dat is een verdieping. In de vorm van een ijsbaan. Die zit hier achterin ik. In de vorm van een ijsbaan. Nou, dat jouw boek krijgt wat meer en dat wil ik. Ik wil krijgt een mooier boekmaatje dan mijn collega uitjouwers. En mooi is voor mij hoe ik een boek maatje. Ik maatje altijd een boek met een schrijver, als een dichter, als een kunstenaar. En ik wil weten wat voor persoon dat is. En ik vind het belangrijk dat hij of zij weet hoe het ik in elkaar steek. Want een boekmaatje is een proces. En in een proces heel elkaar nodig. Je hebt een bepaalde vertrouwensband nodig. En ja, daardoor moet ik eerst wel weten van waar is die persoon. Dat is mooi. En nou even naar het boek. Ik heb het al een beetje gepakt. IJsbaan in de Maaitijd. Hoe is dit boek tot stand gekomen? Het begon al hier met een idee van mijn goede vriend Hendrik Elings. Kunstenaar. Die kwam ergens in 2019 bij mij. En hij zei, Eddie, ik heb een idee voor een nieuw project. Ik ga IJsbaan in de Maaitijd schilderen. En daar wil ik Boukje Venema, pinhoofdfotografen, bij vragen om zwart-wit foto's van IJsbaan te maken. Wat vind je daarvan? Nou, ik ben direct enthousiast. Maar ik miste wat. Alleen nog schilderijen en foto's, dat vond ik krijgt wat te beperkt. Dus ik zei hem van, Hendrik, wat vind je ervan als wij daar gedichten bij doen? Gedichten in de vorm van een ode aan IJsbaan. En dan gaan wij alle topdichters van Friesland daarbij vregen. En dicht is net alleen in het Friesk, maar ik in het Beelds en in het Sneekes en in het Stellingwarfs. En dan hebben wij een uniek boek, een unieke geerwerking van een kunstschilder, fotografen en dichters. Nou, via mijn netwerk en dat van Hendrik hebben wij alle dichters vregen. En die hebben alle direct ja zijn, wegen die we hier zelfs in optie. En daar ben wij mee aan de slag gaan. En wat doe ik dan eerst, wat het idee klaar is, dan maak je een planning, en wel van efter naar voor. Dan bedenk ik eerst, wanneer is de presentatie, wanneer moet het boek naar de drukker, wanneer moet de vormjouwing helemaal klaar wezen, en wanneer moet ik beschikken over alle hoge resolutie beelden, foto's en alle gedichten. Dat reken ik al jaar.
Nou, dat heb ik uitgezet. Op een gegeven moment kreeg ik alle spullen binnen. En toen ben ik naar Monique Vogelzang gegaan, vormjouwer. Daar werk ik al heel vaak mee. Het is een topvormjouwer. En ik heb het idee voorlijn even besprutsen van hoe ik het van me zeg. En ik zei, Monique, du hebt helemaal de vrije hand. Maatje het zo mooi als kerst. Ik wil maar één ding en dat is een linnenomslag. Voor de rest zie ik het maar uit. Nou, een week is wat later stuurden zij mij de eerste vormjouwing toe. En ik was heel enthousiast. Ik heb er een Boukje en Hendrik Janet en die waren ik lieke enthousiast. Ik zei, Monique, hier maar terug, maatje het boek maar aan. En na een week of 4 of 5 kreeg ik het eindresultaat. Ja, dat was echt prachtig. En dan volgt dan een proces van eindredactie. Van, zit het boek goed in elkaar qua volgorde? Is het ritme van het boek goed? Het mag net zo zijn dat je alleen maar schilderijen en dan foto's en dan gedichten hebben. Nee, het moet kloppen. Wat ik zei, er moet een ritme in het boek zitten. Nou, dat zie je er al in. En Hendrik, Boukje en ik hebben onder het genot van een glasje wien de laatste puntjes op de e-mail zetten. En toen werd het klaar als digitaal boek. En dan gaat het naar mijn drukker daar. En die zit in Sint-Johannesgeer. En daar heb ik werk ik al 10 jaar in mij. En die had het technisch nagezonden en naar de echte drukkerij daar gestuurd. En dan 4 weken later stoppen hier een vrachtauto. En dan wordt de pallet uitladen. Dan ging ik met mijn pompkar. Riep naar boeten daar. Heel ik de pallet op. En stond een palletje binnen in mijn opslag. En dan volgde de presentatie. Maar die kwam net. Vanwege corona is die 2 keer al last. Tiergespietig. Dat gingen we regelen met Tresor. Geweldig instituut. In Ober dacht ik mijn expositie. Dat is al in het ook ingekend. Vandaar ik dit filmpje en de digitale presentatie. En dus ja, geen presentatie. Maar dan wel promotie. Dit is een stuk promotie. Bij elk boek heb ik promotie regel van het uitkomen van het boek. En nou dit hier. Want ik kom nog zo'n mooi boek een beetje. Maar als net in je weet dat het boek er is, verkeer ik geen enkel boek. Nou, dat is ongeveer wat ik doorgaans uitjouwen en hoe het boek Iesbaan in de maart is. Hoe dat tot staan kan is.